Iaô, Cadoci Cop, cu deporte. A NVB é o que é membro para subsidiar a campanha de comprar para presidente de FIFA. E se uma comprar é da 394.538 euros, comprar sua campanha, vai dar para 40 países mundial. Spinning Maratona com um grupo grande de participantes. Interesse estava grande para spinning marathon caminho da tem diferente instrutor com a guia spinning. Também da tem participante com vai 2 horas completo, pero também da tem com vai spin 1 hora só. We hebben steeds verschillende spinninginstructeurs gehad. Deze dame, Danella Cruz, die doet 4 uur achter elkaar. Ja, 4 uur achter elkaar. Het zijn diverse teams en zo ruilen ze van ploeggenoten zo? Ja. Er zijn bijvoorbeeld CMB, die staat hier tussen. Die hebben 6 meisjes. En die doen steeds, allemaal doen ze 2 uur. Maar steeds om en om. Ja. En de anderen hebben we, de meeste doen 1 uur, sommigen doen 2 uur. En dan is het op de even uur de overheid en op de oneven uur bedrijven. En de ene die moe wordt, gaat hij eruit of vervalt iemand in zijn plaats? Nee, ze blijven allemaal dat uur, die 55 minuten. Ja. Ze moeten die uur blijven. Ja, ze moeten blijven. Ja. Maar alleen voor je lijf, zo'n spinning marathon, hoe heb je het gezien deze keer? Want je gaat één organiseren, maar deze, hoe ziet je het vandaag? Ik ben heel blij, want ik merk toch dat spinnen is toch iets minder populair dan het vroeger was. Dus ik ben al blij dat ik deze 12 uur, dat we dus constant vol hebben. Ja. En moet je kijken wat een geweldige stage, no? Ja, dat is mooi. Maar veel mensen die kwamen kijken om te animeren? Ja, om te animeren, gewoon de mensen. Maar toch nog, ik had meer gedacht van mensen die gewoon langslopen en zeggen van hé, ik wil een uurtje meedoen. Maar dat was er niet bij. Ik had een paar fietsen apart daarvoor. Het geheel tevreden, iedereen is tevreden. Ze hebben een beetje aan de conditie gewerkt, hè? Ja, iedereen is tevreden, iedereen was leuk. Vanmorgen was minister Sievingen, die vond dat geweldig. Dus die zegt ook, daar moet een follow-up op komen. Ja. Alles was goed. Bom, sa ita da spinning marathon, kung sa mainta 8 ore acaba 8 ore di noche. Televidente aqui o Radio Express de Notícia hoje noite, com razão para deporte. Hoje nós podemos invitar o legendário pitcher, o de Craig, o de futebol, o de softball, Ray Rasman. Um grande nisso de vida. E ainda grande golfe. Ayer me deu um torneio de golfe, Ronnie. Sim? Que tu vai grande golfe. Estreio de 2 temporadas de Coração para deporte. Sim. Saída de viagem depois de notícia. Depois de notícia. E tu já lunes a seguir. Hopi bom, hopi éxito Cadoci.